Wie heeft de looks? Wie bezit er stalen zenuwen? Wie heeft er geen schrik om voor een groot publiek te spreken? Met andere woorden, wie is de perfecte kandidaat? Want Genk en TVL gaan op zoek naar het nieuwe tv- en presentatiewonder. De komende 8 weken gaan we zo in een soms gedurfde, soms geschifte, maar vooral ook enorm spannende afvalrace op zoek naar iemand met uitstraling, met ballen en iemand die popt op het scherm. Dit is de auditie. En de voorronde die doen we hier. Een van de vele creatieve broedplaatsen uit Genk, Casino Modern. Casino Modern is een plek waar kunstenaars de ruimte krijgen om te experimenteren en ook om een kunst tentoon te stellen. En wij mogen deze locatie gebruiken om op zoek te gaan naar vers bloed. En dit zijn de vampieren van dienst, onze jury. The Big Bad Wolf. Gymbaas en kritisch oog Luc van Laar is de frontman van onze jury. Met zijn jarenlange ervaring is hij het die talent kan ruiken nog voor het de hoek omkomt. TVL-gezicht, presentatrice en lifestyle-reporter Annemie Ramakers voelt zich het best thuis tussen de BV's. Zij heeft als geen ander een oog voor potentiële fame. Ben jij gewoon een man in de straat? Sorry, she doesn't care. The Big Bad Wolf. De stad Genk laat zich vertegenwoordigen door een van zijn jeugdmedewerkers, Rocco Moscato. 150 deelnemers waagden tijdens de eerste preselecties reeds hun kans. 40 kandidaten doorstonden die eerste proef met glans. Het is uit die 40 dat onze jury nu 8 mensen zal moeten kiezen. En die gouden 8 worden daarna onderworpen aan een reeks van heftige proeven, waarna we onze uiteindelijke presentator zullen kennen. De eerste 20 krijgen de opdracht om, naast het brengen van een vooropgestelde presentatietekst, in 30 seconden zichzelf voor te stellen aan de jury. Om een zo goed mogelijk beeld te krijgen wie op het scherm plakt en wie niet, krijgen de juryleden in de eerste ronde de kandidaten niet live te zien. Zij moeten hun oordeel vellen louter en alleen op datgene wat ze zien op het scherm. Hallo, ik ga mezelf eventjes voorstellen op een originele manier, wat dat voor anderen eigenlijk iets van dagelijkse routine is. Ik heb zo net gezegd dat mijn naam Tiziana is en dat ik in Genk woon en dat ik heel graag naar de gebarentaal ga voor mijn avondschool. Lijkt me een vrolijke mie. Absoluut. 150 kandidaten. Amper 40 overleefden de preselectie. Wie zal uiteindelijk de bloedstollende finale halen? En de jury, het publiek en zichzelf overtuigen van een uitzonderlijk presentatietalent. Ik vond haar voorstelling spontaner. Ja, dat was Ja, ook absoluut. zo wat Het is een beetje overacting, overacting. hè? Ja. Maar wel fris. Ik ben Rianne van Erp. Mijn bijnaam is Ginger vanwege mijn rosse haar. Heel onzeker en qua look snap ik het niet. Ze heeft een blitskapsel en ze is zo braaf gekleed. En dan van die klassieke oorbelletjes. 150 kandidaten. Er kunnen enkel maar 40 mensen door. Ik ben het helemaal fout aan het zeggen, hè? Helemaal. Oh mijn god. Serieus. Ik heb zo het gevoel dat hij ons helemaal niet aanspreekt. Wie zal zichzelf overtuigen van een uitzonderlijk presentatietalent? Kijk het bij de auditie. Dat komt niet goed, helaas meid, komt niet goed. De jury bekijkt streng maar rechtvaardig de volledige eerste reeks van deelnemers. Ik ga ondertussen polsen naar hoe het zit met de zenuwen. Dag Domien. Ja, hallo? Zeg, jij hebt al veel ervaring, of toch iets wat ervaring als presentator, hè? Ja, ik heb wel redelijk veel gedaan al. Op 1 heb ik gepresenteerd, bij de overname heb ik meegedaan. Oké, cool. Ik heb ook vaak gefigureerd, geacteerd. Al zoveel ervaring opgedaan. Eigenlijk is dit voor jou dan een eitje. Ja, maar de zenuwen zijn er toch, dus ja. Dag Tamara. Ja, Hoe zit het met de zenuwen? valt goed mee. Een beetje zenuwen, maar gezonde zenuwen. Zeg, is dit iets, het moeilijkste wat je ooit gedaan hebt, of het spannendste? Wow, het spannendste, het moeilijkste, het is spannend, maar ik doe ook wedstrijdturnen en dan heb ik ook altijd heel veel gezonde kriebels ervoor. Dus dit voelt een beetje hetzelfde, maar ik vind dat fijn, die kriebels, dus daarom zit ik hier. Hier zien Nadar.
ja. Alles zeer goed. Hoe gaat het met jou? Ja, alles in orde, hè. En met de zenuwen en zo? Ja, geen zenuwen, hè. Dus... Je zit hier zo chill als iets. Ja, waarom moet je zenuwen krijgen? Oh, ik weet het niet. Misschien omdat je wel de nieuwe presentator kan worden. Ja, we mogen de beste winnen, hè. Er zijn extreem vrolijke kandidaten, Dit is de auditie. enthousiaste kandidaten, Hallo allemaal, ik ben Domien. grappige kandidaten, Het leven is zoals een neus. Je moet eruit halen wat erin zit. creatieve kandidaten, Ik ga hem even losschudden, want... expressieve kandidaten. Dit is de auditie. En er zijn mensen die het af en toe gewoonweg niet meer weten. Drie, 2, 1. Nee, wat is dat? Wat heb je met die deelnemers, ja? Wat? Ja, sorry. Ik kan die komen, man. Dit is de auditie. Anna, ik heb die gehaald. 20 kandidaten passeren de revue, de ene al opvallender dan de andere. Wie zal uiteindelijk de bloedstollende finale halen en de jury, het publiek en zichzelf overtuigen van een uitstekende presentatietalent? Dit is de auditie. Het is jammer dat ze het zo aframmelt, hè, want Ja. aan zich, zij heeft echt wel de looks om iets voor tv te gaan doen. Maar mits wat training denk ik dat dat wel kan. Ja. 150 kandidaten, amper 40 overlevenden. De preselectie. Wie zal uiteindelijk de bloedstollende finale halen en de jury, het publiek en zichzelf overtuigen van een uitstekend presentatietalent? Dit is de auditie. Ze heeft van die oogjes die niet vrolijk genoeg zijn, vind ik. Ik kreeg er een beetje schrik van. Goeiedag, ik ben Mucio Valentino. Ik ben 24 jaar oud. Ik ben geboren en getogen in Genk. Alhoewel ik toch een klein deel van mijn jeugd in Zutendaal heb doorgebracht. Ja. Nu, uiteindelijk ben ik toch terug naar Genk verhuizen, want Genk toch net dat ietsje meer heeft. Het is te zenuwachtig, dat is jammer. Ja, maar van alle mannen maakt hij voorlopig het meeste indruk, vind ik. Ja, maar ik vind dat hij heel ik vind dat wel een sympathieke... Die verzekert een sympathieke uitstraling, maar die is super zenuwachtig. 150 kandidaten. Slechts 40 overleefden de preselectie. Wie zal zichzelf, het grote publiek en de jury overtuigen van een uitzonderlijk presentatietalent? Dit is de auditie. Leuk. Ik vind haar wel goed. Dat komt goed. Alright. Van wie zijn we zeker? Meisje met... Ja. Er wordt gewikt en gewogen. Beslist wie mag doorgaan naar de volgende ronde en wie niet. Want vandaag zullen er slechts 4 mensen met een ticket voor de volgende ronde op zak naar huis mogen gaan. Goed, het is zover. Onze jury heeft een keuze gemaakt. En ik zou dan ook graag van de voorzitter de enveloppen hebben met de namen daarop. Dank je wel. Dit is hem, le moment suprême. Wie worden onze eerste 4 finalisten? Wie werden er dus ook door onze jury goed genoeg bevonden om aan te treden als misschien wel het nieuwe gezicht van zowel TVL als de stad Genk? De eerste persoon is Valerie. Officieel. De tweede persoon die werd weerhouden door onze jury is geworden Emily. De volgende Valentino. En dan last but not least mag zich bij de finalisten voegen en wordt binnenkort misschien wel het nieuwe gezicht van TVL en Genk. Tiziana. Dit was hem, de eerste aflevering van de auditie. We zijn alweer een stapje dichter bij het vinden van het nieuwe presentatietalent. Volgende week gaan we naar de volgende ronde. Benieuwd wie er dan de jury kan overtuigen. Tot in Genk.